Om 11:30 juist werden 2 huishoudens onder wetterwillen in Drachten opschrikt. Toen werd er bam op een bel drukt. En toen dacht ik, nou, dan schrikt hij rot vanzelf. Maar jal wel, want dan doe ik dus echt niet meer riepen. En ik doe de deur open. En een man, die is groter dan ik, die zegt wat en die gooit wit poeder naar binnen. Dus ik schrik enorm natuurlijk en ik doe heel snel die deur weer dicht. En hij er vandoor. Ik had de gordijn even niet op mijn schoot en dan kookte het rutje in. Hier een masker op. Een knieënmasker volgens mij. Helemaal over de holle heen tot op de nekken. 2 eerkens erboven. En die steeg voor de deur. Maar ik deed naar riepen, dus hij ging al mopperen en schelden gangen wij voort. Poelstra en Huisman bel je voortendaags de politie. Die neemt de zaak heeg op en zet zelfs een wargenetactie op touw. We vinden gewoon dat je in dit soort situaties de zaak voorwijzen moet. Je weet nooit wat deze mensen van doel was binnen. Sjoen ik maar een recente oerval op een woning in Drachten. Dus wij hadden dan bepaalde scenario's naar boven daar en wij schatten dan een bepaald risico in. Bent u nu ook angstig geworden? Angstig, een beetje bezorgd. Maar toen we hoorden dat het op meer plekken geweest was, denk ik, nou, het zal wel meevallen. U denkt aan een qua jonge streek? Daar denk je dan aan. Och, vroeger heb je zelf ook wel dingen gedaan waarvan je nou zegt, nou, had ik beter misschien niet kunnen doen. De politie had nog geen goed signalement van de maskerde persoon. Zij is het net duidelijk altijd om Malië of vrouwelijk gaat. Beide zo'n maskers op haar als dit knieën en bargenmasker. Als de politie ze vindt, is er genoeg reden om zo aan te houden. We kennen mooi een APV-artikel, Algemene Plaatselijke Verordening-artikel. Kunnen wij in ieder geval mensen voor stenen horen op grond dat mensen zich hinderlijk op een oorzien erf ophouden en daardoor ik gewoon bellen. En desnoods kunnen ik nog het stukje baldadigheid naar voren halen, omdat er mol in een brievenbus gegooid is. De maskerde persoon binnen juist op een bromscooter nog op de Orion signaleert en nu alle gedachten voortrieden richting de Frisia.